Goedemorgen alweer, ik ben Tialde Hogeveen. Ik ben ambassadeur van het Frieske Bennenboek. Ik ben er om leeswillen van het Frieske Bennenboek te verspreiden. En daarom kom ik op basisscholen, vatzet-onderwijs, ROC's, HBO's, maar ook boekwinkels, festivals, evenementen. Zo gauw durkt op Murk zei je keepje en jurk. Op squallen vertel ik om mijn werk als Bennenboekenambassadeur. Ben mij mijn vragen stellen en ik zet ze ook altijd even aan het werk. Ik ben ervan overtuigd dat er een boek is voor elke. Ja, zoek maar eens even hier in de kost. Prachtige boek van Hanneke de Jong. Wees net bang. DJ Elbigeli, ze benauwde kwatte verhalen in de tijdschrift Link. Als net zo heel van lezen, dat is gewoon met plaatsjes erbij lezen. Wil je weten wat de Bennenboekenambassadeur budget in verdient? Of was ze de Bennenboekenambassadeur vergeet in de hoes hel je? Zoek dan op onze website. En gauw!